Terwijl de horeca landelijk het zwaar heeft met veel faillissementen, maakt hij in Zeeland een inhaalslag. Er wordt nu echt gas gegeven. Het gaat echt heel goed. En verder in deze Zeeland nu. Waarom zijn hier geen boerenacties? En eindelijk een wijtje rok met zon. Goedenavond. Het gaat opvallend goed met de Zeeuwse horeca. De grote klap die verwacht werd na de coronacrisis is voorlopig uitgebleven. De belangrijkste oorzaken daarvan, de lockdowns, vielen in het laagseizoen en toeristen besteden meer. De angst was ruim een jaar geleden groot bij de Zeeuwse horeca. Als de steunmaatregelen van de overheid na de coronacrisis weg zouden vallen, dan was de verwachting dat er veel zaken failliet zouden gaan. Landelijk gezien klopt dat ook. Sinds begin dit jaar staan er ruim een kwart meer horecazaken te koop dan vorige jaren. In Zeeland is dat niet het geval. Onze provincie doet het dus veel beter dan de meeste andere gebieden. Ik denk dat er wel een groot verschil is met de Zeeuwse horeca of de landelijke. Ik heb niet meer bedrijven in de verkoop. Wat ik in de verkoop heb is vaak wel goed. Goede omzetten, goede marges. Nee, het gaat goed in Zeeland. Er wordt geld verdiend. De Zeeuwse horeca wijkt dus flink af van de rest van het land. Sterker nog, ze doen het een stuk beter. Vooral aan de kust zijn zaken gewend dat het geld in de zomer verdiend moet worden om de winter door te komen. Dit bedrijf is hier een voorbeeld van. Alles ziet er top uit. Hebben oplossingen kunnen vinden voor het personeel. Dat is moeilijk. Wat buitenlandse jongens, dames kunnen halen. Dus nee, er wordt nu echt gas gegeven. Het gaat echt heel goed. Aan het begin van de zomer van 2021 ging de horeca weer open. En toen bleek dat de mensen veel geld wilden uitgeven. Dat merkten ze ook bij de horeca van vakantiepark Julianahoeve in Renesse. Wij merken qua horeca wel dat de mensen ook echt weer wat willen. Misschien heeft dat ook te maken met dat het coronatijd geweest is. Dat mensen het graag weer uit willen geven. En ook echt willen genieten in de horeca. Terugkijkend op de coronaperiode waren de gedwongen sluitingen natuurlijk heel zwaar. Maar kwamen ze voor de Zeeuwse horeca misschien wel op het minst slechte moment. We hebben geluk gehad dat de corona in de zomerseizoen in ieder geval niet op zijn hoogtepunt was. Ik denk dat het voor heel Zeeland een voordeel is geweest. Maar als straks het vakantiegeld op is en de rekeningen blijken behoorlijk te zijn gestegen, dan blijven de klanten misschien toch weg en komt de Zeeuwse horeca alsnog in de problemen. De boekhouders die ik spreek, die veel horeca hebben, waar ik natuurlijk mee te maken heb, die verwachten geen problemen. Het gaat echt wel goed. Terwijl protesterende boeren elders in het land snelwegen blokkeren, blijft het in Zeeland rustig. Maar waarom eigenlijk? Volgens de boeren hier heeft dat alles met de oogst te maken. Nou, de oogst gaat voor, dat is ons inkomen. En ik denk dat de rest van Nederland ook gewoon brood wil kopen van de winter. En aangezien dat dit tarweveld is, dat die oogst moet gewoon richting de bakkerijen, zeg maar. Terwijl de Zeeuwse boeren voor dag en dauw opstaan om de oogst van het land te halen, leidt de woede over de stikstofplannen van het kabinet elders in het land tot bedreiging, brandstichting en het dumpen van hooi, mest en asbest. Maar hoe komt het nou dat ze hier zo rustig blijven, terwijl bij collega's in andere delen van het land het bloed kookt? Ja, we zijn misschien ietsje nuchterder als Zeeuwen, maar wij als boeren en agrariërs willen gewoon op ons bedrijf wezen en we willen eigenlijk helemaal niet demonstreren. Volgens de ZLTO, die de belangen behartigt van boeren in onder meer Zeeland en Brabant, komt de Zeeuwse gemoedelijkheid ook voor een groot deel door de manier waarop de provincie het hier oppakt. Het zou elk provinciebestuur in Nederland sieren als ze het op dezelfde manier zouden doen als het Zeeuws provinciebestuur. Namelijk samen met de boeren, met de industrie, met de andere sectoren kijken naar wat goed is voor de toekomst en hoe je de problemen op kunt lossen. En heeft het misschien ook nog iets te maken met die beroemde Zeeuwse nuchterheid? Nou, wees maar gerust dat er ook veel woede zit bij de Zeeuwse boeren en zorgen. En dat is niet voor niks en dat snappen wij ook heel goed. De manier waarop we daar uiting aan geven, dat is dan misschien Zeeuws. Maar daar mogen mensen zich niet in vergissen. Wij maken ons ook zorgen en wij vinden ook dat die plannen van het kabinet van tafel moeten. En daarom staan er ook in Zeeland volgende week nieuwe acties gepland. Maar je hoeft hier geen brandende hooibalen te verwachten. Nee, misschien wat gloeiend, maar geen brand.
En geen geblokkeerde A58? Nee, geen geblokkeerde A58, maar wij proberen dat toch publieksvriendelijk te doen. Want de gewone man kan er eigenlijk ook niets aan doen. Is eigenlijk ook de dupe van dit beleid hier, van deze regering. Ruim de helft van de mensen die schade hebben gemeld na de ontploffing in Terneuzen krijgt die schade ook daadwerkelijk vergoed. Meer dan 200 schademeldingen kwamen er binnen na het opblazen van de oude sluismuur. Dat had geruisloos moeten gebeuren, maar leidde tot een explosie die tot ver in Terneuzen voelbaar was. Een zonnetje aan de lucht en geen regenwolk te bekennen. De organisatie van Weitje Rock in IJsendijken heeft het eindelijk getroffen met het weer. Ik denk dat het ons eindelijk eens mee zit dit jaar. Dus 2 dagen zon, lekker weer voorspeld. En ja, dan kunnen de mensen niet wegblijven, denk ik. De laatste editie in 2019 viel letterlijk in het water. Door het slechte weer kwamen er minder bezoekers. De organisatie dacht toen zelfs even aan stoppen. En mensen die in de omgeving die je steunen, die zeggen kom op. En Weitje Rock is van ons allemaal. Ja, dat doet toch ook genoeg om zelf weer die schouders eronder te zetten. Op het moment dat je zelf misschien even denkt van goh, ik zou liever even wat anders doen. Het is de eerste keer dat het festival 2 dagen duurt. Vanavond trapt Weitje Rock af met een dance-editie. Oké, Willem, ga maar over start. Ja, het is een schattig zicht. De meer dan 30 jonge zeilertjes op de Braakman. Ze doen mee aan de zeilweek van watersportvereniging Vremdijk. Vandaag was er niet al te veel wind, maar dat was op de eerste dag wel anders. Op maandag was het hele harde wind. We hadden eigenlijk het plan dat we uit de haven gingen, maar het was zo harde wind dat we niet meer uit de haven konden. Was het niet een beetje eng? Ja, dat was een beetje eng wel. Maar ook daar leer je van, weet ook Imani. Op school vertel ik, dit is echt superleuk, daar zou je een keer naartoe moeten gaan. Want zo leer je wel zeilen en je leert hier ook wel wat meer zelfvertrouwen in jezelf te hebben. Trek eens heel hard, Willem. Ja, verlaten. Zorgstudenten die in de coronatijd stage liepen, hebben soms een lastige periode achter de rug. Een van hen is Timo Dekker, mbo-student aan Scalda. Hij liep stage bij Serenlo in Middelburg, waar mensen met een verstandelijke beperking worden opgevangen. Toen bij hem op de afdeling corona uitbrak. En het werd een stage die hij niet snel zal vergeten. We hebben met beschermde pakken moeten werken. Hebben we voornamelijk heel veel moeten letten op hoe je met ze omgaat. Je mocht natuurlijk het nauwe contact was ook, kon ook niet meer. Maar dat is wel lastig, want daar hebben ze vaak wel behoefte aan. En vooral in die periode. Want ze hadden ook weinig contact met buitenaf. Ze gingen niet meer naar de dagbesteding. En dat vonden ze wel. Ja, ze hadden eigenlijk wel dat contact nodig die we ze niet meer konden geven. Ja, maar ik kan me voorstellen dat je werk dit niet leuker op maakt. Nee, het was lastig. Het was zwaar. Het was een lastige periode, ja. Er werd wel erg veel van hem gevraagd als stagiair. Toen inderdaad een periode was dat we hier heel veel corona hadden aan collega's. Dat ik inderdaad 5, 6 dagen achter elkaar inderdaad in die pakken heb staan werken. Het was wel pittig. En hij bleef zelf ook niet gespaard. Heel verkouden geweest, keelpijn. En ja, ik dacht van, weet je, dit was het. En vervolgens heb ik nog wel maanden conditieproblemen gehad, want ik voetbal ook. En elke keer stond ik bijna kotsend aan de lijn, zeg maar. Het was echt wel, ik had wel taai gehad die tijd, ja. En Timo is ook zeker niet de enige. Ik heb er veel over gesproken met andere studenten uit mijn klas. En ik denk dat wel de helft, misschien wel meer dan de helft, ook corona hebben gehad. En ook door een situatie zoals bij mij, een uitbraak op een stage of werk. Dus als je die verhalen hoort, dan weet ik zeker dat er flink meer mensen zijn die het ook inderdaad op die manier hebben beleefd. Makkelijk is het niet stage lopen in coronatijd. Maar tegelijkertijd was het wel ook leerzaam. Als ik er echt op terugkijk, is het, de tijd was natuurlijk heel zwaar. Dat is gewoon dat is een feit. Maar wel een heel leerzame periode geweest. Gelukkig hebben we hier ook geen cliënten gehad die er echt aan onderdoor zijn gegaan. Dus dat is dan gelukkig wel dat ik daar dan toch wel positiever op kan terugkijken en echt mijn eigen leertraject daarin kan zien. En dat het dan wel dat het wel heel leerzaam was. Ja. En daarom heeft hij er alle vertrouwen in dat hij en zijn collega's, als dat nodig is, een nieuwe coronagolf het hoofd kunnen bieden. Ja, we weten nu wat er van ons verwacht gaat worden. Stel dat het nog een keer is, er zijn nu wel duidelijke protocollen. En we weten echt wel wat we moeten doen op het moment wanneer er nog zo'n uitbraak zou kunnen komen. Dus je bent er klaar voor als het komt,
Dan weten jullie wat je moet doen. Ik ga ervan uit, het kan altijd een verrassing zijn, maar ik ga er wel vanuit dat ik er klaar voor ben. Ja. 23 tot 25 graden vandaag. En opnieuw een zonnige dag. Daar hebben we er al veel van gehad dit jaar. Nooit eerder werden er zoveel zonuren geteld. En die teller gaat morgen gewoon weer door. Al is er in de avond meer bewolking en kans op regen. De dagen erna houden we het ook niet droog. Goed voor de tuin, een beetje regen. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.